Blinded by the light, wrapped up like a douche, another runner in the night. Blinded by the light, wrapped up like a douche, another runner in the night. Blinded by the light, wrapped up like a douche. De hype gaat voor mij nog meestal een hele uur van tevoren, dus hij joert om een kwartier of 4 uur begon. Ja, totdat we klaar binnen, maar dan ben ik wel dagen dat er om 4 uur begint. Ik ben Pieter van der Velde, ik ben 61 jaar. Ik zit 40 jaar in het vak en rijd 28 jaar bij de Fries Makermarine en zit ongeveer 12 jaar bij Runia. En dat is een bijzonder jaar omdat ik 40 jaar ben en ik 40 jaar rijd voor Trooster en de Fries Suprema. Ik vervier dakbedekking, wat Suprema drilt. Doing alright. A little driving on a Saturday night. Come walk with me. Gonna dance today. Ik doe het alle dagen met plezier. Dat ik gewoon, ik heb nooit een dag dat ik machines in het werk, een van de dagen vliegen en kom. En bij de klant, de sfeer is goed. We laden de sfeer altijd fijn. Dat is gewoon leuk om te doen. Dus, en wat ik gewoon, ik word de size hier, maar dan een beetje plezier houden. Hoor. Ja, dat bedoel ik. Een meter van nou, het best. Doe we. Je moet er net dagen zien. Nee, maar ja, het is een lullig uit 3 wezen moeten en dan zeg ik, gosh, mijne. Nou, nee, maar de kraan kan ik steken gaan, nou, en dan zei ja, dan heb ik weer een probleem. Nou, één keer heb ik, toen kwam de Fries bij me dat ik moest los onder een boers en ik werd 10.000 gewonnen. En ik weer mijn jonkje, wat denk ik, chips. Dus lossen met die man in eurochecks en yield. Dus tellen. Ja, ik zie maar jou 300 gewonnen te vollen. Nee, sorry. Weer tellen. Dus 300 gewonnen te vollen. Nee, sorry. Nog een keer tellen. 300 gewonnen te vollen. Heb er 300 gewonnen nou halen? Ik denk, nog hoop ik wel goed tellen, want als ik nog direct bij de Fries kom, dan is 300 gewonnen te meer. Ja, dan heb je gewoon een probleem. Maar dat ik goed houden, ik ben eerlijk geweest dat wie precies 10.000 On the road again. Just can't wait to get on the road again. Ik reed ongeveer 100.000 in hier, dus dat zou dan in 40 jaar voor jou 1 miljoen wezen. Dus dan zitten we richting voor een heel 4,6 miljoen kilometers. Dus, ja, dat is best wel zo. Streng besteld stier. I can't wait to get on the road again.